Het gaat oorlogierd worden en miljoenen kosten, de reconstructie van het Drachtsterplein. Bedoeld voor een betere terugstroming van het verkeer. En fietsers hoeven nou net meer voor stoplichten te wachten. Auto's nog wel, wilst in de tijdelijke situatie een rotonde goed lijken te werken. Maar dit schijnt toch de beste oplossing te wezen. Met verkeerslichten kun je toch uiteindelijk meer verkeer verstouwen. Dus vandaar dat er toch het verkeersplein is gekomen. En de rotonde had toch wel heel erg dicht tegen de wijk Otloon aangelegen. Dus het autoverkeer heel dichterbij met waarschijnlijk hoge geluidsschermen eromheen. Wij vonden toch dat dit meer kwaliteit bood ook voor de inrichting van de hele omgeving. Het plein is zowat kleer op wat puntjes op de I-naai. De fietspaden moeten nog witte lijnen krijgen, de tunnelplafonds worden nog verven en er moet nog gas in. De volgende fase om jou het aan de eerste kant bereikbaar te maken is de aanleg van een aquaduct. Heijmans is pas kort winnaar geworden van de aanbesteding. Dus die is het komend jaar heel drukdoende met technische voorbereidingen. Er moeten de nodige vergunningen worden aangevraagd, materiaal besteld. Dus de planning komt nog, maar eind dit jaar, begin volgend jaar, dan zal er echt heel actief en hard aan gewerkt worden. Fietsers zijn tevreden over het nieuwe plein. Wat vind jij ervan? Ik vind het hele mooie tunnels, prachtig gemaakt. Ik heb het vanaf het begin meegemaakt dat hier de werkzaamheden aangevangen zijn. En dan denk je van, verdikke, hoe moet dit wat worden? Maar ik vind het knap hoor, hoe ze dit allemaal gemaakt hebben. Ik vind het netjes zo. Ja? Ja, bevalt best. Intussen is ook de nieuwe vaarroute klaar. Wethouder Thea Koster, deputaire Sietske Poepjes en Rijkswettersteer-directeur Louis Schouwstra binnen van een maand de eerste die de sloepenroute bevaren. Op het Drachtsterplein worden ze tashongen door een Shantykoor. Het is het begin van een week vol feestelijkheden om het slagje van het werk aan het Drachtsterplein te vieren.